Betere kwaliteit van zorg is eigenlijk altijd heel belangrijk voor alle landen. Dat geldt ook voor Aruba. We nos ricibi rapport com o Conselho de professor Patrick Jurgensen e também Edwin Brugman, riba e posicionamento de Kwaliteitsinstituut na Aruba e ture tarefa nan kweting e pahasi nos instituto de qualidade uno mais independente. Wat ik heel blij ben is om te constateren dat Aruba eigenlijk bezig is om ook handen en voeten te geven aan een nog betere kwaliteit van zorg en daar ook eigenlijk met een eigen instituut werk van te maken. La conversar com 40 stakeholders na Aruba para assim chegar na resultado do rapport. E com o rapport aqui, nós lo zorg também com o Instituto de Qualidade, lo haya mais forma, mais body e também porta mais independente. Ik ben blij dat ik daar een soort adviserende rol in heb kunnen geven. En ben ook heel blij om te kunnen constateren dat de minister hier volgende stappen mee wil zetten. Den curso de tempo, o rapport aqui lo vamos discutir atrobe com os diferentes stakeholders para assim dar informação e lo bem também forma como implementar, lo qual sale voor die rapport. Uiteindelijk is het zo, over 10 jaar, als we dan met z'n allen kunnen zeggen, ja, mensen leven langer gelukkig op Aruba met een betere kwaliteit van zorg, is dat eigenlijk in ieders belang. En om daar gewoon zaken aan te doen, is eigenlijk, ja, ik zou bijna zeggen prioriteit nummer 1, maar er zijn natuurlijk ook andere prioriteiten. Hope agradecido com o sostén aqui, com nós por a também, com a ajuda de TWO, para assim nós por cumprir com a responsabilidade aqui importante e nós seguir para adiante para assim garantizar qualidade de cuido na Aruba.